Dr. Anders Down, gebaseerd op een waargebeurd verhaal. Het is het verhaal van een jongen met het syndroom van Down, die erin slaagt om niet alleen zijn gymnasiumdiploma te halen, maar ook om een universitaire studie af te ronden. Ik ging zelfs naar de universiteit. Ivonier sprak met de Spaanse Pablo Pineda Ferrer. Waarschijnlijk de enige Down met een universitaire graad. De ontmoeting zette Nia aan het schrijven van een theaterstuk. Aan de hand van een fictief levensverhaal schetst hij alle clichés en vooroordelen rond een gezin met een Down-kind. Ouderlijke ruzies, een jaloerse broer, eindeloze pesterijen, het aanbod om in te grijpen met plastische chirurgie, de hunkering naar een onbereikbaar vriendinnetje. De boodschap van het stuk is universeel. Kijk naar de mogelijkheden van een Down, in plaats van naar de handicap. Van half juli tot half augustus is het weer een hele maand feest met de Magic Family Kazan, die een nieuw programma voor de zomerprogrammering van de Maaspoort heeft gemaakt. Vanaf half oktober staan er diverse familievoorstellingen op het programma met voor iedere leeftijdscategorie wat wils. Steven Kazan, jawel, van de Magic Family, gaat ook solo met de voorstelling Krom. Voor de allerkleinste is het genieten geblazen bij Woezel en Pip met Op zoek naar de Sloddervos. En buurman en buurman beleven weer doldwaze avonturen met al hun klussen. In de grote zaal kan er worden meegezongen bij de muzikale voorstelling van Hans en Grietje, de musical. Wonderlijke en spannende verhalen staan centraal bij de familievoorstelling van Hilbert Geerling. Met de geheimzinnige grotten van de Grokkengaar. En de bekende meneer Monster met de waanzinnige boomhut. De wat oudere kinderen kunnen zich verheugen op de spannende voorstelling Shock. Gebaseerd op het spannende boek van Mel Wallis de Vries. De afgelopen theaterseizoenen konden jong en oud in de Maaspoort genieten van de Efteling musicals. Velen bewaren goede herinneringen aan onder andere De Sprookjesboom en Pinocchio. Dit seizoen komen de makers opnieuw naar Venlo met een groots opgezette productie voor de hele familie. Musical De Gelaarsde Kat. Het belooft een swingende sprookjesvoorstelling te worden, boordevol kattenkwaad. Miauw, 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 dus ze houden het op. Miauw, miauw, miauw.